I created this game for a certain kind of person. To hurt them. Getting over it! Ja mensen, deze game kost 1,74 euro maar met de Steam solde. Let's fucking go! Ik heb zoveel zin om te ragen! Alright. Hallo daar. We kruipen uit een pot. Eerst het moeilijkste obstakel natuurlijk, over de boom geraken. Dus we moeten onszelf dan lanceren, zeg maar. Ja! Laat maar. If you deleted your homework the day before it was due, or if you left your wallet at home. Dat verhaal ken ik, man. Oh ja, ik ben bijna over de boom. Laat mij over de boom. Ja, ik ben over de boom. Eindelijk. Ik was een keer naar een broodjeszaak gefietst om een broodje Mexicano te gaan halen, je weet toch. Dus ik kwam daar aan en ik voelde zo aan mijn zakken en ik dacht van kut. Toen ben ik gewoon naar huis gefietst. Ik ben niet meer teruggegaan die dag. I'll understand if you have to take a break at any point. Ik moet geen break pakken, ik moet erover geraken. Ah, zo gaat het wel lukken misschien. This game is a homage to a free game that came out in 2002, titled Sexy Hiding. Ja! Ja! Oké, ik ben al een stapje verder. Oh, waarom is deze shit zo moeilijk? Dat we eindelijk eens over dat kuthuisje geraken. Huh! Ja! Ja! Yes! Or too slippery. And the player is... Ja! Eindelijk ben verder. Of die cup van het een of het ander, geen idee. Anyway, when you start sexy hiking, you're standing next to this dead tree that blocks the way to the entire rest of the game. Oof, sorry about that. Fuck you! Heel traagjes. Nee, oh, fucking beker. We zitten hier niet in Wally, hè? And that makes the game uniquely frustrating. Wat de game irritant maakt, is jij die hele tijd fucking praat. Ja, kom. Nu moeten we erover, hè? Getting over it. Ja, hoe gaan we hier door geraken? What the fuck? Hoe moet je dat doen? Gaan we van eerste keer over die berg proberen gaan. Nee! Oh, it happened again. Keep on trying. Bah! Wat de hell is deze muziek ineens? Klinkt wel catchy. The pain I feel now is the happiness I had before. Huh, waar slaat die zin op? Dus naar daar en dan naar daar. You've done this part before. You know it's possible. Just do what you did the first time. Weet ik fucking veel hoe dat ik het gedaan heb de eerste keer? Ja, maar eindelijk voorbij dat stuk. I mean, they're trash in the way that food becomes trash as soon as you put it in the sink. Dat zijn wel diepe zinnen, man. When everything around us is cultural trash, the lingua franca of the digital age. Be games, be movies, be music, be philosophy. More like BBC. Wajoe, dit is moeilijk. Het is gewoon die container staat hier in de weg. Dat is zo fucking AIDS. Daar hang je dan, hè. Allee, sta erop, motherfucker. Ja, ja, ja. Wat is dat hier? Een zwembad, een mini-hoofdding. Maar langs de linkerkant klimmen ben ik echt niet gewoon. Ik heb net de hele tijd langs rechts geklommen en nu is langs links de hang klimmen. Ik ben hier gewoon die fucking barbecue in elkaar aan het slaan, man. I feel within me a peace above all earthly dignity. William Shakespeare. William Shakespeare, ik haat u. Echt waar. Hier zijn we weer. Ik heb mijn sensitivity hoger gezet. Let it get you a little bit. Oké, deze guy lacht mij gewoon uit. Alright. Ja, eindelijk. Eeuwigheid te kosten om daar weer te geraken. We zijn weer aan het punt gekomen waar dat we keihard gevallen zijn. Oh, het is zo moeilijk om mijn muis zo direct om te draaien. Snap je? Ik raak gewoon niet op die glijbaan. Do not stand at my gate. Kut glijbaan, echt waar. Sam de hond is niet blij, man. We gaan met de hamer heel de tijd over zijn kot. Oh, nee, nee. Ja, ja! En dan zo, en dan zo. We're doing the sessions of school.